Telegraaf? Ja, ja. Kijk, daar heb je het keizerlijk paleis. En daar is de berg Fuji. Wat is die groot? Kijk al die groene borden. Zo gaaf. Hoe moet je kijken? Wat mooi. Wow, kijk al die noedelventje. Konnichiwa, Loonybouwers. Wat leuk dat jullie mijn speelhal bezoeken. Fijn om hier te zijn, Chibi. En je glijpspel te mogen bouwen. Usagi, Shiba en Tani hebben een speciaal cadeau voor jullie. Oh. Zo schattig. Heel erg. Dit is origami, de Japanse kunst van het papier vouwen. Dit ben ik, maar dan klein en van papier. Bedankt, jongens. Ik bedoel, arigato. Bouwen jullie het nieuwe grijpspel? Is hij al klaar? Nog niet, jongens, maar hopelijk wel snel. Wij spelen wat spelletjes terwijl de bouwers werken. Matane, tot strakjes. Leuk geprobeerd. Het was de gok waard. Kom, we bouwen dit grijpspel. De kast, check. De knoppen, check. Prijzen, double check. Grijpen. Check. De grijper is kapot. Sorry, team. Ik heb tijdens het vliegen denk ik iets te veel trucjes gedaan. Het is oké, Daffy. We gebruiken gewoon de grijper van Tweety's kraan. Wat? Maar ik heb Claudio voor deze klus nodig. Ik geef hem niet op. Dat komt goed, Knul. We repareren die kapotte grijper later wel. We bouwen eerst de rest van het spel. Oké, team. Eerst bouwen we de grote kast met de knoppen voor de besturing. Help me even. Alsjeblieft. Geen paniek. De kraanexpert is de ridder in nood. Oeh, dank je, Tweety. De kast en de besturing zijn klaar. Nu gooien we de prijzen in de kast. Ga je gang, Tweety. Heel goed. Oké, nu moeten we de grijper nog maken. Oh. Hadden we maar iets meegenomen waarmee we dit probleem konden oplossen. Zoals... duct tape! Duct tape? Waarom is dat je oplossing voor alles? Omdat de naam erg op duck lijkt. Tada! Ik denk niet dat dat gaat werken. Maar we proberen het gewoon. Wow. Super. Mag ik eerst? Wow. Het grijpspel is gebouwd. Mag ik spelen? Ga je gang, jongens. Ik hang hem precies boven de prijs die ik wil. En go! Ik heb! Oh, de grijper grijpt niet. Oh, wacht. Ik los dat wel even op. Sorry jongens, het spel is nog niet klaar, maar we zijn ermee bezig. Wat doen we nu, ploeg? Met een kapotte grijper wordt het niks. Wees gerust, Claudio. Ik laat je niet gaan. Weet je wat? Ik heb achter nog wat oude onderdelen liggen. Die kunnen jullie wellicht gebruiken. Dat klinkt super, Chibi, dank je. Ploeg, luister goed. We bouwen een grijper die werkt. Ja! Ja! En hij zal de kinderen blij maken. Ja! Ja! En dat doen we allemaal zonder Claudio. Ja. Ik vind wel eens dat een nieuwe grijper wordt. Oeh, een vogelkooi. Maar die kan niet echt iets grijpen. Ja, dat klinkt goed, maar een windklokkenspel kan ook niks grijpen. Misschien kan ik hier een grijper mee maken. Kijk maar goed hoe de kraanexpert dat doet. Ja! Ja! dat lijkt niet echt op een grijper. Maar laten we het proberen.